Meneer Eeman, hoe is het met u? Naar de omstandigheden redelijk goed. Ik zeg naar de omstandigheden omdat het bijzonder drukke tijden zijn. Land regeren is al een hele uitdagende exercitie die heel vroeg 's ochtends begint tot 's avonds laat. Ook door de weekend. En tijdens de verkiezing komt ook campagne voeren erbij. Dus het is een heel drukke tijd, maar ook een heel boeiende tijd. Omdat wij toch heel veel huizenbezoek doen, veel mensen ontmoeten. En dat geeft ook veel feedback en ook veel energie. Als je kijkt naar de manier waarop mensen reageren, ook de manier waarop je aangemoedigd wordt voor het werk dat gedaan is. En ook door de inzicht die je krijgt tijdens zo'n campagne in wat mensen nog wensen voor de toekomst van Aruba. Dat geeft allemaal moed, geeft energie en geeft ook betrokkenheid met wat wij willen voor Aruba en de toekomst van Aruba. Laten we even teruggaan naar 30 oktober 2009, toen uw kabinet beëdigd werd. In welke staat trof u het land aan? Een zeer moeilijke situatie. Aruba was echt in een diepe crisis. Misschien na de sluiting van de olieraffinaderij in 1984, 85. Wel de grootste crisis die Aruba heeft meegemaakt in de moderne geschiedenis van Aruba. Wat er toen speelde was, in 2008 had je de wereldcrisis. Dat had een enorme impact op toerisme en ook de investeringsklimaat op Aruba. Mijn voorgangers wisten ook niet direct hoe mee om te gaan, dus best een passieve houding en werd ook niet heel snel gereageerd op de crisis. Kort daarna kwam ook de sluiting van de olieraffinaderij in 2009. Gebeurde ook onder de watch van mijn voorgangers. En een paar maanden daarna hadden we verkiezingen. En de cijfers waren heel duidelijk ook van hoe serieus de crisis was. We hadden min 15% groei GDP. Dus een terugval van 15%. Dat is echt een serieuze crisis dat je dat hebt. Normaal variëren landen dan +2, +3 naar -1, -2. Maar min 15% in het bruto nationaal product van Aruba. Toerisme was min 11% in vergelijking met het gemiddelde van voorgaande jaren. Hadden ook 11% werkloosheid. Aruba heeft normaal tussen de 6 en 7% werkloosheid. En dat klom naar 11%. Dat waren van ook de geregistreerden, want zelf had ik de indruk dat het iets hoger was dan 11%. Daarnaast was ook het moraal op Aruba toch enorm aangetast door toch 8 jaar van mijn voorgangers die toch vaker de conflict en de harmonie opzochten. Er was veel oneenigheid met strategische partners in onze gemeenschap. Er was geen enkel dialoog tussen overheid en werkgeversorganisaties, werknemersorganisaties. Er was juist veel polarisatie, er waren grote stakingen, veel spanning. Ook met onze belangrijkste partner in het Koninkrijk Nederland hadden wij constant oorlog tijdens het bewind van mijn voorgangers. Zoveel spanning, zoveel oneenigheid dat er zelf boven in de sfeer op Aruba het woord onafhankelijkheid zoemde. Er kwam ook diverse verklaringen vanuit Nederland in die richting. En de opstelling van mijn voorgangers was ook van zagen ook niet veel meer zitten in het Koninkrijk en de relatie met Nederland. Dus daar was ook veel spanning, dat creëerde ook veel instabiliteit. Want als Aruba wordt wel door de wereld gezien als een deel van het Koninkrijk en dat geeft ook stabiliteit. En als belangrijke instellingen zoals de IMF rapporteren over oneenigheid tussen de overheid en land Aruba en Nederland, creëert dat toch een vervelende imago voor Aruba internationaal. Dat speelde toen ook. Daarnaast was de polarisatie zozeer doorgetrokken dat er zelf ook spanning ontstond en ook oneenigheid met belangrijke toeleverende bedrijven voor Aruba. Op een gegeven moment stopte de KLM met hun vluchten naar Aruba, ook binnen die spanningsveld. Ook Carnival Cruises, een heel belangrijke cruise ship-industrie die hier niet alleen maar 1 cruise ship brengt, maar vele cruise ships. Die was er ook mee gestopt. Er was ook meningsverschil met onze voorgangers. De hele Valero-situatie had te maken uiteraard met de wereldeconomische prijzen van olie en geraffineerde olie.
Maar had ook te maken met de fiscale regime die onze voorgangers toen hadden ingevoerd, BBO op export. Dat heeft de sfeer ook gedemoraliseerd. Dus naast die totale sfeer en die heel duidelijke negatieve cijfers, had je ook reeds de effecten van de verpaupering, zowel fysiek als sociaal. Je kon heel duidelijk op Aruba zien dat wij te lang niet hadden geïnvesteerd. Onderhoud van overheidsgebouwen, in scholen, in steden, in wijken. Overal was verpaupering te zien. Een verpaupering die overigens ook was overgeslaan in de inkomen en koopkracht van onze burgers. Dus fysieke verpaupering, sociale verpaupering, spanning, geen een goede relatie met strategische partners. Dat was wel het beginpunt van onze regering. Lijkt me niet het leukste moment om te gaan regeren. Nee, maar een deel daarvan was wel bekend. Dus wij hebben ons daar heel goed op voorbereid. En we kunnen daarom ook niet daarover klagen. Het was heel duidelijk dat in ieder geval onze startpunt zou zijn. En we hebben ons ook voorbereid op dit moment. Natuurlijk zijn er wat dingen op het laatste moment gebeurd, zoals de olieraffinaderij. Want we waren 8 jaar in de oppositie. We hebben gezien dat er zoveel dingen verkeerd gingen. En ook de richting van Aruba, waar er constant toch een economische ontwikkeling was, maar heel duidelijk achteruitgang bij de burgers. Ik zeg het vaak, er is een gap gegroeid over de laatste 25 jaar, waar je heel duidelijk een economische ontwikkeling ziet, diverse regeringen. En de andere voorzieningen, de sociale voorzieningen, de overheidsvoorzieningen, de zorg, bejaardenzorg, onderwijs, hield geen tred met de ontwikkeling van de economie. En langzamerhand kregen we toch contouren van een derde wereldland, waar je een 5-sterren hotel hebt. En als je een kilometer verder rijdt, dan zie je een verpauperde school of een verpauperde wijk. Ook voor de burger zelf, die dan in zo'n luxe hotel werkt, werden de verschillen te groot. Dan werk je 8 uur, 10 uur in zo'n hotel, met alle luxe die erbij komt. En dan rij je naar huis en dan kom je in een totaal verpauperde wijk, 4 muren en een dak en meer is het niet. En dat waren toch wel de realiteiten die langzamerhand waren gegroeid op Aruba. Dus het was een enorme uitdaging en we hadden dat wel gezien. De jaren oppositie hebben ons toch de kans gegeven om hier diep over na te denken en oplossingen te zoeken. En we hebben toen ook gewerkt met een wetenschappelijk bureau binnen onze eigen partij om op dit soort trends antwoorden te vinden en oplossingen. En we hebben ons ook daar helemaal op voorbereid om, als wij regeringsverantwoordelijkheid zouden krijgen, om heel snel te werken aan een ombuiging van de koers van Aruba. Van een eiland dat gewoon heel, zonder veel regie ontwikkelde en op bepaalde punten positieve cijfers liet zien voor de crisis. Maar op andere punten gewoon langzamerhand achterbleef. En we hebben toen plannen ontwikkeld om te zeggen van hoe brengen we die lijnen dichter bij elkaar. Hoe creëer je een land waar er inderdaad 5-sterren hotels zijn, maar ook 5-sterren wijken en 5-sterren bejaardenhuizen en een 5-sterren ziekenhuis en accommodaties op Aruba. Ook de openbare ruimtes en alles wat daarbij komt, de betrokkenheid van burgers met hun wijk, met hun stad, met de toekomst van hun land, met de natuur. En dat was ook wat wij heel goed in de planning hebben gezet van als wij in de regering zouden komen, dan hadden wij heel duidelijk voor ons hoe wij dat zouden aanpakken. De olieraffinaderij die draaide toen nog, toen wij in de oppositiejaren daarmee bezig waren. Dus dat was wel een verrassing erbovenop. En de economische crisis die in 2008 een beetje onverwacht kwam. Die hebben de situatie die wij aantroffen verergerd. Maar heeft ons niet veranderd in onze visie van waar Aruba uiteindelijk naartoe moest. Heeft alleen maar de taak veel, veel zwaarder gemaakt. En het beginpunt veel nadeliger. Maar desalniettemin waren er ook in die startpunten ook veel dingen die juist weer goed correleerden met wat onze plannen al waren. Bijvoorbeeld, wij waren al van plan om heel hard te gaan werken aan stedelijke vernieuwing. Omdat er een verpaupering was van de stad en belangrijke delen van Oranjestad en Sint-Nicolaas. Er was veel verpaupering in de wijken te zien.
weinig zorg voor algemene voorzieningen, sport- en recreatievoorzieningen in de wijken. Er was enorme teruggang in de koopkracht van de burgers. En wat je ook heel duidelijk zag, is dat er niet een heel duidelijke lijn was van waar we naartoe moesten. Dus wij hebben ons gericht op die punten. En toen wij aantraden, kregen we daarbovenop de economische crisis, de werkloosheid. En dat maakte ook dat de onderwerpen die wij al wilden aanpakken, zoals stedelijke vernieuwing, wijkvernieuwing, ons alleen maar zouden helpen om dit soort problemen, niet alleen maar de vernieuwing te realiseren van de steden en de wijken, maar ook om direct ook die werkloosheid die toen was ontstaan, vanwege de economische crisis, om die ook heel snel te kunnen aanpakken. We hebben toen ook heel snel Nederland benaderd om de fondsen die we hadden in de FDA te herprioritiseren. Aruba had nog 200 miljoen gulden in de FDA-fonds. Dat is het fonds dat Aruba samen met Nederland gedurende de laatste jaren heeft opgebouwd voor investeringsdoeleinden. Een groot deel van die fonds was al bestemd, maar nog niet uitgegeven voor wat ik noem softwareprojecten. Dus meubels voor DIMA's, computers en computerprogramma's voor SIAD. Misschien allemaal wel nuttige investeringen, zonder een crisis, zonder werkloosheid. Maar met de fysieke verpaupering van Aruba en werkloosheid en alle narigheid die daarmee kwam, was een herprioritisering van die fondsen naar investeringen die direct de verpaupering zou aanpakken, maar ook direct een impuls zouden geven aan de werkgelegenheid. Leek ons een meer verstandige traject om te volgen. Wij hadden toen ook een goede relatie inmiddels opgebouwd met de Nederlandse regering en hebben toen met staatssecretaris Bijleveld heel snel zijn we tot een akkoord kunnen komen waarbij wij accordeerden dat de 200 miljoen herbestemd zou worden van softwareprojecten naar hardware-investeringen in stedelijke vernieuwing, wijkenvernieuwing en scholenvernieuwing en de bouw en onderhoud en vernieuwing ook van openbare ruimtes. En dat heeft Aruba enorm geholpen gedurende de laatste 4 jaar. Als je kijkt van hoe de cijfers nu zijn, in vergelijking met toen, min 15, economische groei, plus 3. 2013, verwachting is plus 3 of 4 in 2014. Als je kijkt naar de werkloosheid, van 11 naar 8% gedaald, ondanks de sluiting van de raffinaderij. Als je kijkt naar de cijfers van het toerisme, die zijn nu met 6% gegroeid. De koopkracht en de besteding van de toeristen zijn met bijna 25% toegenomen vergeleken met 2009. Dat komt allemaal door de investeringen in kwaliteit. Want wij vonden dat Aruba een kwaliteitsslag moest maken. Als je kijkt naar de ontwikkelingen zoals ik die net beschreef, dan zie je dat er al een tijd is waarbij alleen maar expansie en een verre uitbouw van de hotelcapaciteit zich niet verder vertaalde in een betere levenskwaliteit voor onze burgers. Wat wij hadden geconstateerd al voor de crisis is dat de economische model van Aruba, zoals wij die kenden van een expansie van de toeristenindustrie, op een gegeven moment zich niet meer vertaalde in een vooruitgang voor de gehele gemeenschap en welzijn. Wat wij zagen is dat er meer en meer ongelijkheid groeide in de gemeenschap, in inkomen. Een kleinere groep met redelijke inkomen en toch een groeiende groep met zeer lage inkomen. Daarnaast kon je ook zien dat de diversificatie van de ontwikkeling ook heel beperkt bleef in die gebieden waar de toeristenindustrie een heel duidelijke impact heeft gehad. Dus rond de hotels zag je inderdaad een enorme groei, een hele boom ook van winkels en activiteiten. Maar langzamerhand zag je ook dat zelfs de binnenstad van Oranjestad verpauperde, om het niet eens te hebben over een stad dat zo ver ligt als Sint-Nicolaas van het toeristencentrum. En dan zag je ook dat er in de wijken toch ook langzamerhand wat vroeger toch een beetje de grote eer was van Aruba, dat wij een van de eilanden waren in het Caribisch gebied, waar er inkomen en was ook fysiek te zien het best verdeeld was en eerlijk en
ook visueel als je rondreed, zag het huis er netjes uit, verzorgd, etc. En langzamerhand zag je dat afnemen en verpaupering van plaats in gebieden waar we dat niet eerder hadden gezien. Dus wij waren heel bezorgd over die ontwikkeling en zijn daarover gaan nadenken. En zijn tot de conclusie gekomen dat de groei zoals we die kenden, en die heeft ook zijn meerwaarde gekend voor Aruba gedurende die 25 jaar, die voortzetten op dezelfde voet met de volume en hotelcapaciteit vergroten, niet meer een meerwaarde zou hebben voor een betere levenskwaliteit voor onze burgers. En dat we het juist moesten zoeken in een betere kwaliteit van het product, ook de hotelsector, maar ook product Aruba. En dan zou je twee dingen tegelijk kunnen doen. Dan kan je een mooier, een beter, een schoner, beter georganiseerd product neerzetten voor je eigen burgers. Met de voorzieningen die je wil hebben voor je burgers. Goed georganiseerde scholen, mooie scholen, openbare ruimtes, sportfaciliteiten, nette wijken, veilige wijken, goede infrastructuur. En dat is wat je heel graag wil voor je burger, maar tegelijkertijd is dat ook een veel beter product om voor Aruba in concurrentie met andere eilanden sterk neergezet te worden. En dat is iets dat wij ons helemaal op hebben gericht. Ook al voor de crisis zeiden we van, als wij de regeringsverantwoordelijkheid zouden krijgen, is dat de richting die wij zouden kiezen. Een nieuwe groeimodel, waar er een betere correlatie is tussen groei in welvaart, maar ook tegelijk een groei in welzijn. En daarvoor moest echt de boeg om van volume naar kwaliteit. En daarvoor hebben we ook gekozen. En dat paste toch ook heel toevallig heel goed met het feit dat wij een economische crisis aantroffen, die ook noodzakelijk maakte om groot en snel te investeren in kwaliteitsverbetering, om werkgelegenheid te creëren, om de economie impuls te geven. Dus iets dat we eigenlijk al van plan waren te doen, los van de economische crisis, kregen we nu een extra reden, extra grondslag waarom het echt nodig was en ook heel snel moest gebeuren. En is het ook zo uitgepakt als bedoeld? Zo'n 4 jaar? Ja, dat is ook de reden waarom wij bijzonder blij zijn en ook in alle nederigheid ook voelen dat de mensen ook heel enthousiast zijn. Ik denk dat na een heel lange tijd het voor het eerst is dat je zoveel burgers krijgt die zeggen, zoals de slogan zei, Bonterbo, goed werk. Mensen zijn echt heel enthousiast om te zien waar hun belastinggelden naartoe gaan. Mensen zien dat ze maken hun deur open of ze hoeven hun deur niet eens open te maken als je in een woonwijk woont als Juana Morto of Yara of in Pochokito of in de Village, waar we een hele wijk heel grondig hebben aangepakt, beginnen met de woning zelf. Woningen die waren eigenlijk geen woningen, het was 4 muren met een dak en verder was er niet eens een tuin, was er geen omheining, er was geen bestrating, er was geen verlichting, er waren geen openbare ruimtes, recreatievelden of enige voorziening. En we hebben 25 van die aandachtsbuurten opgenomen in onze plan van wijkenvernieuwing. En we zijn direct aan de slag gegaan. En dat heeft niet alleen maar werkgelegenheid gecreëerd en direct ook een economische puls. Maar hij heeft een heel mooie wijk gecreëerd, van slumwijken tot wijken waar we soms een beetje met een smile natuurlijk op het gezicht, want het is geen Terra de Sol, maar zo zeggen de burgers zelfs een beetje plagenderwijs van ik woon nu in een Terra de Sol. Maar dat is wel de ervaring die ze hebben meegemaakt van 4 muren en plotseling een mooie tuin, mooi geschilderd, mooie en betere daken. En sommigen zelf met zonnepanelen op de daken. En ook gestructureerd op een manier, heel duidelijke indeling tussen dit is de straat, dit is het trottoir, dit is zijparkeren, dit is echt de looppaden. Ook groen tussen trottoir en de wegen. Een totale transformatie van woonwijken. En de burgers die daar wonen en de burgers die daar komen en daar familieleden hebben. En zien dat gebeuren in zoveel wijken tegelijk. Op dit moment in Juana Morto, in Yara, in Pochokito, in Village, in Cerro Patrici, in Madiki. Bouchiri gaat net beginnen. En dat zijn 7 projecten waar
bijna alles wordt gerestaureerd en gerenoveerd. Maar dan hebben we ook vele wijken waar we verkeersplateaus neerzetten voor burgers die echt veel last hebben van auto's die te snel rijden. In eigenlijk een bebouwde gebied hebben we veel plekken waar er geen trottoirs waren, waar er nu trottoirs komen. Veel plekken waar er geen bestrating, waar er nu bestrating komt. Een heel leuk project dat ook de kwaliteit van het leven raakt, is dat wij nu bezig zijn met straatverlichting in zoveel wijken op Aruba die 25 jaar, 30 jaar in donker hebben gewoond, 's avonds. En die krijgen nu allemaal straatverlichting. Dus er is toch een enorme enthousiasme met alles wat de overheid heeft gedaan. Op een manier dat heel tastbaar is voor de bevolking. Ook scholen die echt helemaal verpauperd waren, die vernieuwd worden. Ik denk dat de werkzaamheden die we nu aan het uitwerken zijn, en als je kijkt naar de bouw in de binnenstad, hele transformatie van de hoofdstraat en alles daaromheen. En ook de monumentale gebouwen zoals het gerechtsgebouw, de watertoren. Als je kijkt naar het bestuurskantoor hier zelf, dat was een verlaten gebouw. Mijn voorgangers die hadden dit gebouw verlaten en de duiven hadden hem overgenomen. Maar het is toch wel altijd onze White House geweest. En zo ver was de verwaarlozing van gemeengoed op Aruba in die tijd, dat zelfs het bestuurskantoor op de kop stond. De hoteliers op Aruba die waren heel erg geïnteresseerd om ook bestuurskantoor om te bouwen in een hotel met casino, stel je voor. Dus de hele binnenstad zou zijn meerwaarde verliezen. Het enige wat Oranjestad nog had om te concurreren met die heel mooie sector dicht bij de hotels, was niet om ook hier meer shopping malls en casinos te krijgen, maar we hebben heel belangrijke instituten hier. Hier zit het overheidsgebouw, hier zit het parlement, hier zit de gouverneur, de rekenkamer zitten hier. Dus alle belangrijke constitutionele instituten zijn hier. En zou je die meerwaarde geven door om te beginnen met de inrichting en de gebouwen waarin deze instituten functioneren tot hun recht te laten komen. En die mooi en netjes te maken, omdat ze ook monumenten zijn. Dan creëer je voor de hele Oranjestad ook een belangrijke meerwaarde in concurrentie met andere gebieden waar veel toeristen komen. En dan creëer je ook een beter balans van waar allemaal er economische ontwikkeling is op Aruba. Maar daarnaast creëer je ook iets dat heel belangrijk is de betrokkenheid van de burgers met hun land. Een land dat zich ontwikkelt in alleen een plek waar mensen opstaan en werken en geld verdienen en dan weer gaan slapen. En er is geen historie, er is geen reden voor identificatie met een verleden en een heden en een toekomst. En identificatie met je buren en een solidariteitsgevoel met anderen. Dat dreigden we allemaal te verliezen. Het werd heel functioneel en weinig inhoudelijk. En we moesten heel snel dat veranderen. En die investeringen in toch het creëren van instituten waar wij mee ons kunnen identificeren, plekken waar wij trots op kunnen zijn, plekken waar we elkaar kunnen ontmoeten. Daarom investeren we ook zoveel in het nadenken over ook die openbare ruimtes die we aan het creëren zijn. Het zijn niet zomaar mooie ontwikkelde plekken, het zijn ook plekken waar wij over hebben nagedacht om te zeggen van als je pleinen ontwikkelt, dan brengen mensen bij elkaar. Pleinen zijn een van de meest democratische gebieden die een land kan hebben, want als je op een leerpark loopt, dan doet het niet toe als je rijk of arm bent, of je op Aruba geboren bent of niet op Aruba geboren. Iedereen heeft er plezier bij. Ik kijk met zoveel trots naar die leerpark. Als je rond 5 uur, 6 uur daar langs gaat, dan zie je 3 generaties van families daar lopen. Kleinkinderen, moeder, vader, oma. En soms loopt de housepet, de hond loopt er ook mee. Ik bedoel, hoe mooier wil je het om die ruimtes te creëren waar mensen echt aan elkaar weer kunnen vinden. En dat is deel van de hele planning, ook met de binnenstadontwikkeling, met de wijkenontwikkeling. Bijvoorbeeld een buurt in Juana Morto, toen wij daar zijn gegaan en begonnen met de vernieuwing van de wijk, hebben we dat niet gedaan vanuit
onze eigen perspectief alleen. Maar we zijn ook met de burgers gaan praten van wat wil je en hoe zie je dat. En je ziet ook hoe belangrijk dat is, want in zo'n wijk als Juana Morto zijn er veel 60-plussers. Als je daar geen gesprekken mee hebt gevoerd, dan zou je, zoals traditioneel gebeurt, als ik een wijk vernieuw, dan zet ik 2 voetbalveldjes neer en een basketbalcourt. Terwijl de mensen daar 60-plussers waren, die hadden een andere behoefte. Die wouden een openbare plek waar ze samen kunnen komen om domino te spelen of kaarten te spelen of om op een kerstdiner te organiseren. Dus uit die gesprekken is gekomen van, we hebben geen voetbalveldje nodig, maar wel een mooie gazebo. Dat hebben we ook gebouwd. En je kan daar gaan nu moederdag, vaderdag, kerst. En dan zie je de hele wijk daar samen vieren, samenkomen. En dat zijn toch van die belangrijke besluiten die we hebben genomen op basis van toch een bredere visie op wat wij willen met Aruba. Het gaat niet alleen maar om die economische groei, dat is belangrijk, om ons uit de crisis te helpen, om werkgelegenheid te creëren. Maar het gaat ons ook uiteindelijk om dat die economische groei vertaald kan worden in welzijn. Beter onderwijs voor onze kinderen, beter zorg voor de mensen die dat nodig hebben, bejaarden in de bejaardenhuizen, onze mensen die voor de behandeling, medische behandeling, ziekenhuis die we hebben is van de jaren 70. Daar zijn we ook mee bezig om die 5-sterren ziekenhuis van te maken. Dus de hele benadering was van zoek naar een nieuwe groeimodel waarbij je een betere link kon creëren tussen economische ontwikkeling en de welzijn van de burgers. Dus het is heel plezierig om nu te zien dat die visie goed uitpakt in de praktijk. Maar ik neem aan dat er ook tegenvallers, teleurstellingen zijn geweest. Er zijn tegenvallers in de zin dat je soms een timetable maakt voor dingen die je heel snel gerealiseerd wil zien. En dat je die timetables niet haalt. Er zijn bepaalde heel mooie, bijzondere projecten waar we bezig zijn en die we heel graag ook al van start hebben willen zien. We zijn bezig met een 4-baansweg vanaf de luchthaven richting Pochquito en daarna de 3 slagaders die helemaal gaan naar San Nicolás om die helemaal te verbeteren en collectief mooi te maken. En niet alleen om de verkeerproblematiek tussen San Nicolás en de stad 's ochtends en van de stad naar San Nicolás in de late middag te kunnen verhelpen, maar ook een belangrijk deel van dit project is dat de ruimtes tussen de weg en de woongebieden, die worden in dit project ook aangepakt. Want nu heb je een weg en dan heb je zand, vuil en dan heb je wonen. En in de ontwikkeling van dit project hebben wij gekozen om niet alleen maar een heel mooie weg aan te leggen voor verkeersproblematiek, maar degene die dit project gaat uitvoeren, die zal ook de gebieden en de ruimtes en de leefbaarheid tussen weg en woningen moeten verbeteren. En als je kijkt naar de plannen hoe dat gaat gebeuren, dan zie je dat dat een hele grote verandering is in de levenskwaliteit van al die mensen die langs zo'n grote weg wonen. En ik had heel graag gezien dat dat project al was begonnen, hopelijk ook zelfs klaar. Maar die begint nu pas omdat het een heel groot project was. En de aannemers die daaraan meedoen, die hebben toch elke keer moeite als zij bij een traject waar bepaalde worden uitgekozen. Als zij niet binnen de uitgekozen vallen, gaan ze naar de rechter en neemt het iets langer dan wij hadden verwacht. Maar dat soort projecten zijn toch projecten die heel belangrijk zijn, die ook een belangrijk deel vormen ook van de totaliteit van die kwaliteitsslag die we willen maken met Aruba. Maar ook op het gebied van het meer economische van de burgers zelf hebben wij veel gedaan, maar er moet nog veel gebeuren.